Euphorbia polychroma is een plant voor de luie tuinier. Hij heeft er namelijk helemaal geen onderhoud nodig. We gaan het vandaag hebben over de Euphorbia, de wolfsmelk. Een heel interessant plantengeslacht met duizenden familieleden. Vandaag hebben we het in het bijzonder over de Euphorbia polychroma, de plant van de maand mei. Het is een mooie vroegbloeiende soort die in volle bloei zo'n 30-40 centimeter hoog wordt en 30-40 centimeter breed. Heel handzaam dus en zelfs geschikt voor een kleine tuin. In mei komen er mooie goudgele tot groengele bloemen in de plant. En die hebben maandenlang kleur, want zelfs na het uitbloeien van de bloemen blijft de plant mooi om te zien. Euphorbia polychroma is een ideale plant voor de luie tuinier. Je hoeft er namelijk bijna niks aan te doen. De plant kan tegen droogte, wordt niet te groot, woekert niet, heeft een lange bloeitijd en zelfs na de bloei nog lang aantrekkelijk. Kan een beetje schaduw hebben en gaat jarenlang mee op dezelfde plek in de tuin. Ideaal voor onder bomen, struiken, tegen muurtjes aan, langs paden en die hele moeilijke droge plek direct tegen het huis aan. Het enige wat je hoeft te doen is na de winter, als de plant bovengronds is afgestorven, de stengels tot vlak boven de grond afknippen. Daarna begint het hele feest weer van vooraf aan. Euphorbia polychroma bloeit normaal gesproken al in april. Dit voorjaar echter is het zo koud geweest dat hij wat later op gang is gekomen. En we verwachten pas over 2 tot 3 weken de eerste bloemen in de plant. De Nederlandse naam van Euphorbia is wolfsmelk. En dat komt omdat als je het blad of de stengel beschadigt, dan komt er wit melksap uit. Dat melksap kan de huid irriteren, vandaar de naam wolfsmelk. Euphorbia polychroma sterft in de winter bovengronds af. Dan zie je niks meer aan de plant. Maar voordat hij afsterft, geeft hij nog een mooie toegift door een goede herfstkleur te tonen. Oranje-gele tinten waar de hele plant mee overdekt is.